Wie bent u? Ik ben Luc Brusselaars. Ik ben actief in diverse verenigingen en organisaties in Zeeuws-Vlaanderen. En u hebt meegedaan aan een actie vanavond. En wat hield die actie in? De CETA-actie. De bedoeling is eigenlijk dat we in Terneuzen toch iets op laten merken dat er actie gevoerd wordt tegen CETA. En de mensen patent maken dat de CETA nog altijd iets is wat speelt. En wat dat heel belangrijk is om daarvan op de hoogte te zijn. En vooral ook, denk ik, om het tegen te houden. Niet alle kijkers weten misschien wat CETA is, dus kunt u daar iets over vertellen? Ja, CETA is eigenlijk een handelsverdrag dat afgesloten gaat worden, of afgesloten wordt tussen Canada en de Europese Unie. En het is eigenlijk iets meer dan een handelsverdrag, want bijvoorbeeld is er ook afspraken voor het maken van gegevens over passagierslijsten van mensen die naar Canada gaan met vliegtuigen en zo. Dus het zijn eigenlijk meer dingen die spelen. Maar het is een handelsverdrag en de bedoeling is om alle hindernissen tussen Europa en Canada voor de vestiging van bedrijven weg te nemen. De douanerechten bijvoorbeeld zou wegvallen en van die zaken allemaal meer. Op zich lijkt dat niet verkeerd dat er handel gedreven wordt. Dat is het ergste niet. Het punt alleen is dat die bedrijven zelf de dienst gaan uitmaken. Die hebben een eigen systeem, arbitragesysteem, om als er moeilijkheden zijn met de overheid of met andere instanties of wat dan ook, of met andere bedrijven, dan wordt dat buiten de rechtbank van Europa, een rechtbank in Europa, of buiten de rechtbank van Canada beslist, maar met een eigen arbitragesysteem. En dat arbitragesysteem bepalen zij zelf. Kunt u een voorbeeld geven van wat er fout zou kunnen gaan in zo'n systeem? Ja, er is al een praktisch voorbeeld van. In Roemenië bijvoorbeeld is een Canadees bedrijf wat daar goud ontgon. En de Roemeense overheid heeft onder druk van de bevolking trouwens die mijn gesloten, om milieuredenen. Het gevolg daarvan is dat de Canadese maatschappij de Roemeense staat nu ter verantwoording geroepen heeft en die heeft een heel grote geldboete opgelegd die de Roemeense staat nu moet gaan betalen omdat ze dat dus om milieuredenen hebben dichtgedaan. En die boete is zo hoog, ik denk dat het 5 keren het bedrag is dat Roemenië nodig heeft voor zijn zorg in zijn eigen land te organiseren. En zoiets kan hier ook gebeuren, dat zijn dingen die meer gebeuren. Bijvoorbeeld, het is gebeurd met Achmea heeft ook zoiets gehad in Tsjechië, of zo in Tsjechië geloof ik. Ook van dat ze dat besluiten om het geld van de gezondheidszorg in het land te houden en voor de gezondheidszorg te blijven besteden. Dat is niet de bedoeling, het geld moet naar ons komen. Zijn we niet mee akkoord, wordt voor dat arbitrage overgegooid en boetes worden opgelegd. Dus een wetten die hier om milieuredenen verkozen worden onder druk van de bevolking, bijvoorbeeld schaliegas, zou zoiets kunnen zijn dat mensen zeggen om milieuredenen kan het niet en dat de druk van de bevolking zo, dan krijgt gewoon de overheid die de verbod oplegt en boete opgelegd, of die moeten voor het arbitrage overkomen. Het bedrijf zegt dan, wij worden geschaad in onze winsten en in onze bedrijfsvoering en dat kost geld. En dan wordt er een boete om. Zo zijn er al meer boetes opgelegd, ook over tabaksindustrie bijvoorbeeld. Ik geloof Nieuw-Zeeland heeft voorlopig zijn maatregelen voor tabak te ontmoedigen uitgesteld in afwachting hoe dat het in andere landen gaat verlopen, voordat dat zij zelf dat risico nemen. Maar er zijn een hele hoop dingen, neem bijvoorbeeld het bestrijden van onkruid of zo. Ik geloof welk bedrijf is dat? Ik geloof Monsanto. Maar die hebben, veel Nederlandse gemeenten hebben bijvoorbeeld de beslissing genomen om chemisch vrij onkruid gaan te bestrijden. Met van alle. Je zou bijvoorbeeld kunnen hebben dat in zo'n kader van als het allemaal goedgekeurd is, dat Monsanto zegt van ja, maar dat schaadt onze bedrijfsvoering en jullie doet dat wel, maar dat kost ons zoveel. En dan laten ze voor de arbitrage opkomen en dan zou de overheid of bijvoorbeeld de gemeente die dat verboden heeft, moet er een boete betalen. Je ziet dat wel gebeuren als er zwaar boete op en hij komt, wie betaalt uiteindelijk? De burger. En wat gaan ze de wetgever zeggen? Wacht nou, rustig, want we krijgen straks een boete op onze nek. Dus in feite gaan die bedrijven de wetgeving voor een stuk bepalen. En eigenlijk is het nu al zo dat de wetgeving al voorzichtig is in milieuomstandigheden om toch maar geen problemen te scheppen die later
moeilijkheden zou kunnen opleveren voor het betalen van boetes. Dat is een groot gevaar. Een groot gevaar ook voor de manipulatie met voedsel. Het gebruik van... Er zijn heel andere normen die in Europa gelden als in de Verenigde Staten. In Europa is bijvoorbeeld de norm eerst kijken of de gezondheidsschade oplevert en dan nemen. Ik zie me verder. Maar in de Verenigde Staten is beginnen en dan zien we later wel of het slecht is. Dan nemen we maatregelen. Maar dat is een heel ander standpunt. Nu is dit, CETA gaat niet met de Verenigde Staten, maar met Canada. Dus, maar het punt is dat TTIP, wat we lang tegen gedemonstreerd, dat was een handelsakkoord met de Verenigde Staten, eigenlijk via CETA en achterdeuren wel naar in Europa kan gebruikt worden. Omdat die Amerikaanse bedrijven ook gevestigd zijn in Canada natuurlijk.